De pandemie heeft Aruba 2 jaar geleden zwaar getroffen. Onze enige economische pijler, het toerisme, was één van de meest zwaar getroffen in onze regio, aldus het IMF. Het herstel van de economie is topprioriteit voor Aruba, met als doel de economie van Aruba sterker en weerbaarder te maken, zodat een eventuele volgende crisis geen soortgelijke verwoestende effecten heeft op Aruba. Daartoe heeft Aruba al aan het begin van de pandemie een masterplan opgesteld, genaamd Repositioning Our Sales, welke voor 80% in lijn is met de afspraken die de regering van Aruba met de regering van Nederland in de onderlinge regeling hebben gemaakt in november 2020. Dit is het zogenaamde landspakket. Deze hervormingsplannen neemt Aruba zeer serieus. En Aruba voldoet ook aan de afspraken die elk kwartaal in dat kader met Nederland worden gemaakt. Het is niet makkelijk om hieraan te voldoen, met name vanwege de beperkte menselijke capaciteit en de beperkte middelen. Maar Aruba voldoet er wel aan, zoals blijkt uit de regelmatige rapportages die de staten ontvangen van de regering. Aruba is inmiddels volop in de herstelfase en is ook de begroting voor het dienstjaar 2020 goedgekeurd. In deze begroting zijn nog geen ramingen opgenomen voor de te financieren projecten voortvloeiend uit de landspakketten, omdat de gesprekken nog lopend zijn. Lopend met de tijdelijke werkorganisatie COGO over de eventueel door het land te financieren hervormingsprojecten. Op dit moment ligt de aandacht meer op het verrichten van evaluaties, onderzoeken en doorlichtingen. Aruba heeft in 2019 een kleine surplus van 3,9 miljoen florien laten zien. Jammer genoeg heeft de coronacrisis de regering in 2020 van het duurzame pad doen afwijken en liet de begroting een tekort zien van 764 miljoen. Dit in tegenstelling tot het verwachte surplus van 46 miljoen. In 2021 was het tekort 534 miljoen en voor dit jaar laat de begroting een tekort zien van 228 miljoen florien. Het herstel van landsfinanciën wordt niet alleen door de langzaam aansterkende economie bereikt, maar onder andere ook door het feit dat Aruba zich vasthoudt aan de regels van budgetdiscipline.